Nou, hadden we op een gegeven moment een soort systeem, wat eigenlijk een beetje natuurlijk was ontstaan. En dat ging een beetje als een soort van golfbeweging. De eerste, de fanatiekeling, die had een pan en een pollepel. En die ging gewoon net zo lang rammen langs alle deuren, totdat iedereen de deuren open had gedaan en gezegd, ja, wakker percent, ja. En vanaf dat moment ontstond er eigenlijk een soort symbiose van twee gingen er douchen, twee gingen er het brood vastmaken, twee gingen er de tafel dekken, dan gingen de volgende twee douchen, dan gingen de volgende eieren bakken, dan kwam iedereen aan tafel gerend met half muts, alles erop. Eten, gingen er twee opruimen, dan konden er twee nog even gauw douchen, dan gingen er twee alles kiezen naar de auto tillen. En zo ontstond er een hele cirkel waarbij uiteindelijk iedereen nog tandenpoetsend zo in de auto zat.